Moorddossier is een zogenaamde true crime serie die grote moordzaken behandelt. Jong zou het gaan hoe de gewelddadige deel van Tjeerd van Zeggeren die in juli 2017 voelwaard in een grijde bij de Westereen. De widow werd ervoor veroordeeld tot 20 jaar cel. Het programma is nu op het laatste moment skrost. De skeer is er uit soort al. Hè. De spanning van de 800 dagen dat er een uitsturing komt, dat is al enorm west op de familie. En de familie had de uitsturing van tevoren niks zien mocht. Want een deel had het zien en dat het zo'n herbelevingen teweegbracht. Ja, dat is net in woord nu te drukken. Dat is enorm. Dus je bent wies dat het nou net zo gaat? We zijn er heel wies mee, ja. We hopen dat dat definitief is. Dat is nog de vraag. Net5 zei in een reactie dat ze goed en rustig oerlissen zullen wanneer en of het programma uitgestuurd worden zal. De impact van dit soort documentaires is groot, zei het Slachtofferhelp. Zo'n serie die maakt op het moment dat het om jouw zoon of jouw partner gaat, die rijdt alles weer open. Dat heet met een ingewikkeld woord secundaire victimisatie, maar je hebt een soort herbeleving. Je wordt als het ware een tweede keer slachtoffer. En dan doe je het nog een keer. En dat is ongelooflijk schadelijk voor nabestaanden. Ex-Slachtofferhelp is wiers met het besluit van Net5. De organisatie begrijpt dat de familie van Zeggeren in actie komen is in de tv-uitsturing. Zij zijn heel erg bang, nu ze eindelijk het gevoel hebben aan rust en herstel te kunnen gaan werken, dat alles, zeker in een wat kleinere gemeenschap, wordt opgerakeld. En daar zijn ze met name bezorgd voor de minderjarige kleine kinderen, dat die daar heel veel last van gaan hebben.